jah! kurat, ise endale starti ka. No võtame juba ka. Kümme sekka sitem või eelmisega? Lausmik, dat je maar 3 net aan de zomer de maken. Wat ik naast trek, je kan nooit een maar meer naar de zon gaan. Dat is nou. Wat twee voor echt waar. Ja, hoe wacht je? Mooi werk. Paneme kiivi ka! See oli eile.